Onder het begin van de middag krijgen de helpdiensten een melding binnen dat er een zielboot omslaan is en op een hege mar omdrood. Vanmiddag om Jalwingen heen had een brandweerman die in Heegwennet on het mar had gezien dat er een polyvalk zielbootje omlaait. Hij ziet ik dat er een peermeesken op een kiel zitten en een peermeesken in het water drogen. Nou, hij had direct via 112 alarmdiensten inschakelen en we zijn direct bang te zieken op dat moment. De fjouwer op Varjenen binnen in de buurt van wat Sijma haar boord omslaan. Met boten en een helikopter werd de hele mar aanzocht. Maar opmerkelijk genoeg werd er niet van. We hadden de boot ik nog net ongetroffen. En jongen de wien, dan zou de boot op deze kant waaien. Maar nou, daar is op dit moment de brandweer ontzieken. Op de hele mar waaien richting Heeg, de andere kant richting Koudemuut. Ja, en op dit moment hebben we helemaal nog geen resultaten. En dat is vreemd. Maar de helpdiensten bleven manmachtig trossiekjen. Mogelijk hadden de wieners van zorgen dat de zielers in een probleem kwamen binnen. Zo ik herken dat de meesten inmiddels wel uit het water waren binnen, maar dat ze ergens bij een kachel zitten te droegen. Dus dat zijn al die scenario's waar we rekening mee houden. Maar zodra wij dat nog net zeker weten, geven we gewoon van het ergste scenario uit, dus geven we blauwe ziekje.